De traditie is gewoon om een stuk klei te nemen. Die rol je eigenlijk in de handen tot een bolletje. Dan ga je de pijp eigenlijk helemaal uitrollen, dat je eigenlijk al de ketel gaat zien en de steel gaat creëren. Hierna pakken we de waaier. Dat is eigenlijk het rookkanaal, waar we het rookkanaal mee maken. Helemaal door het kanaal heen, door de klei heen. Dan maken we de keuze voor de mol welke we gaan gebruiken. Geef een klap erop. En hierna zetten we hem eigenlijk in de werkbank. Draai hem goed aan, dat eigenlijk alle klei er, overtollige klei eruit komt. En zo drukken we de ketel erin. Dan halen we in zijn geheel uit de mol. Dus dit is het resultaat. Deze manier van pijpen maken stamt uit de 17e eeuw. Toen was dat een echte goudse ambacht. De stad stond toen vol met pijpenfabrieken. En om die historie weer onder de aandacht te brengen, werkt Patrick aan een heuse pijpenroute. De goudse pijpenindustrie was heel belangrijk, want er waren ruim 16.000 mensen aan het werk in de industrie. Dat is toch wel 2/3 van de bevolking van Gouda. In het hoogtepunt waren er ongeveer 400 fabrieken. En er werden een productie behaald van 28.000 stuks per dag. Dit is eigenlijk een voormalige fabriek geweest van der Wand. Onder was eigenlijk de pijpenmakerij en boven was de opslag van turf. Een heel mooi punt is eigenlijk boven de kozijnen dat daar nog de pijpen in zitten. Dus eigenlijk over het hele pand zijn ze zichtbaar, van onder tot boven. Dat is toch wel uniek eigenlijk voor dit pand. Patrick wil nu proberen deze traditionele goudse roltechniek op de immateriële erfgoedlijst van Nederland te krijgen. En hij is uitgenodigd om volgende week in China een demonstratie te geven. Ja, het is een expo en die is georganiseerd door het ministerie van Cultuur in China. En daar worden eigenlijk allerlei ambachten tentoongesteld van over de hele wereld. En daarom zijn wij daar uitgenodigd, omdat wij ook een ambacht beoefenen. Nou, dan worden ze eigenlijk nog wat geprobeerd van is er open verbinding. En dan klaar voor gebruik.